Hey. Hierna dus, we krijgen dus een rollercoaster, een voorprogramma. Iedereen krijgt dus 1 minuut, ze worden zo opgenoemd. Ik ben vanavond jullie gastheer en daarom moet ik me even voorstellen. En dat gaat ongeveer zo. Vrouwelijk! Nou, dat was ie. Ik ben Vorg Moisturizer. Ik maak jullie zacht. Je ruwe bolster, je stekelvacht. Revolutionair vocht inbrengend, zacht en doordringend. Tot in de diepste poriën van je vette huid. Gepatenteerd gooi ik alle vrije radicalen eruit. Met mijn antioxidant maak ik je hele lichaam strak. Haar of geen haar, genitale vratten rond je kut of je zak. Staand, hangend aan de muur, handen onder je bed, liggend of gebukt. Ik ben Voigt Moisturizer, jullie nieuwe product. De magische liefde is niet persie, ze zit aan de oevers van de Guadalquivir, omstrengeld en gekluizerd aan mooie woordjes die Garcia Lorca niet geschreven zou hebben. Zie hoe de zon verdwijnt achter een haag van palmbomen, de huizen van Triana verlaten langzaam het licht. De maan, magische schittering van de nacht, hoogstaande getuigen van eeuwenoude romantiek. Op de paarden en varkens die wiegen en bellen, het orgel zingt vals, maar niet vals als de man die zijn guldens verzamelt op stapeltjes van 25 en klopt uit de zakken van kinderen, goed die zich ook in hun hart van hun houden, van draaien en gillen, is al wat ze willen, met thee zoeken billen hun lievelingsbeest. De draaimolen draait en de kinderen gillen, ze willen ook gillen, ze gillen zich gek. Op de paarden en varkens die wiegen en bellen, het orgel zingt vals, maar niet vals als de man die zijn guldens verzamelt op stapeltjes van 25 en klopt uit de zakken van kinderen, goed die zich ook in hun hart van hem houden, dan draaien en gillen is al wat ze willen, met thee zoeken billen hun lievelingsbeest. De draaimolen draait en de kinderen gillen. Licht, aangenaam bezeten door een lach, een charme, een uitstraling. Een gevoel dat je gemist hebt, een gevoel dat je in een aquarium gevist hebt. Beslist is het niet, gegist heb ik ook niet, het was gewoon daar. Laten we verstoppertje spelen, dan verstoppen wij onze ziel zo goed dat ons lichaam hem niet kan vinden. Maak mij daarna wakker, zet mij op uw schouders als het kleine kind in het stadion. Vertel mij verhalen, maar zus mij ook. Misschien de situatie in de omgeving die ik heb misgelopen door de beperking van een bankrekening. Toegeving, het was al even geleden dat ik ergens anders heb zitten leven. Toegeving. Het was niet zo lang geleden dat ik thuis heb zitten smeken. Een liefdeslandschap vol van vriendschap, verwrongen via via. De zielomgeving plotsklaps weggeklikt als een dia. Zeg me dat niks verandert, dat de vos niet dood is, het bos niet kaal. Het vuur niet warm, het kind op droomjacht kan gaan en harten als ballonnen laat vliezen. Laat schoonheid ons vellen waar gedachten ons tekort komen en wij samen voor het leven gaan. Zij was daar. Wauw. Van dichtbij was ik zeker. Meren en rivieren waren lange haren die haar sierden. En dat plezierde mij. Een uitzicht dat ik al lang niet meer heb kunnen aanschouwen. Doordrongen van kleuren, transparant, helder blauw. Lucht ter lage landen en de sfeer is benauwd. Moeder Reis. De pas is een beest. Een aureaal beest. Onzichtbaar. Maar oh, zo voelbaar. Dit is te veel. Het was alsof er wachters stonden, met lange lansen. Twee postmoderne slavinnen in lingerie op bed en wij, die de sales moesten aantrekken naast de bar en zo. Dit is waar het bedrijf op drijft. Rotterdam wordt overgenomen door mannen met baarden. Schoren is het en dat blijft het. Rijen dik over binnenwegen, lange rijen op Rotterdamse keien. Angstaanjagend en spannend tegelijk. Ze zijn overal waar je maar kijkt. En je ruikt ze al, van verre. Wachtend in het duister tot de pil begint te werken. Rotterdam wordt overgenomen door prachtige goden met baarden, snorren, sommigen in vet gekuifd. Schoren is het en dat blijft het. Rijen dik staan kwijlende geile vrouwen, hopend op een goede lik. Voor de deur liggen ze te wachten, te smachten, maar vrouwen, niet getreurd. Eén knip met de vinger, dan ben jij misschien morgen aan de beurt. Bam, opeens schiet ik met tieten door de ruimte. Dit is niet gesticht of gedroomd, dit is gedicht. Tot de
pijn haar drift verlamt. De dame danst een laaie gloed. Hij had de tranen gezien van een 70-jarige. De gladheid van haar kinderwens. Hier moet een uitroepteken staan. Nadeka had omschreven wat Guido mij een naam gegeven. Met haar van gouden lippen waaraan diep rood het stroop van kersen kleefde, ogen die de zon verbleekte, was zij het. Hanneke van Lieshout. En ja, hij weet het zeker. Snel stonden mijn schriften vol HVL, hartjes HVL. Een een ervoor, een ander erachter, nog een met een pijl erdoor. Zo was zij mijn eerste gedichte. Een hart vol liefde voor HVL. Een kou verliefde, want ach, het duurde slechts een aantal weken. Toen pas durfde ik haar aan te spreken en bleek dat ze eigenlijk Carla heette. Neem me mee. Neem me mee in een bruine envelop met meer dan voldoende postzegels erop. En dan zit ik daar, keurig tegen de mij toebedeelde kant van de onmetelijke papieren wand. Neem me mee. Neem me mee in een bruine envelop met een paradijselijke bestemming erop. Hawaii, Dubai, de Seychelles. En dan zit ik keurig in A4-formaat. Totdat de envelop weer open gaat. Overal dichter. Overal waar ik kom zitten ze. Als ik slaaf luisteren ze in mijn oor. Ik zou willen schreeuwen. Ga weg, schrei uit. Houd je bek, laat mij met rust. Verdwijn. Alle stoelen zijn bezet. Vensterbanken, dakgoten, deuropeningen, raamkozijnen, brandweertrappen en waterspuurs. Ze staren mij aan, duizend paren ogen. Altijd op de loer en ik op mijn hoede. Altijd opgejaagd, altijd paraat. Onrust overheerst mij. Duizend paar ogen, adrenaline in onzekerheid. Goed bekeken, ik wil ze ontwijken. Ze blijven volgen. Kijken, staren, zwijgend spreken, tot ik ga slapen. En zij fluisteren weer, nachtmerries in. Overal zijn ze, sta mij op, ga mee naar bed. Droom de nachtmerries, de eikels, laat mij met rust. Maar nee, ze zitten overal. Een ware plaag, overal dichters. De vuurvol troep, de prullenbak leeg. Ik heb zoveel tekst, verhalen geen één. Inspiratie, sinds creatie, frustratie. De grond ligt vol met proppen, vol met onzin. En mijn hoofd wordt leger, elke poging weer hetzelfde lied, weer hetzelfde. Waarom duurt de nacht zo kort? Waarom zijn de woorden op? Waarom ben ik de schrijver zonder zin? Waarom duurt de dag zo lang? Waarom ben ik daar? Dwing de inkt van mijn pen in een uitgedroogde inktpot. Doop ik hem. Ik verdun de inkt met bloed en zweet en schrijf daar mijn laatste lijn mee. Lees de boeken, hoor verhalen van de mensen die je naar jezelf vertalen kan. Inspiratie, sinds creatie. Frustratie. Overweeg de wegen van je leven, maar blijf steken in hetzelfde heden. Schrijf hetzelfde lied, weer hetzelfde. Niets beweegt en niets blijft, schreef die oude Griek. Zoals een lam schaap wordt, een bicht varken, zo wordt een jonge man en meisje vrouw. Zaad wordt bloem of kruid en stek wordt boom ten voeten uit. Een weg wordt asfalt de straat en van menig vis blijft alleen de graat. Wat ik in die zin spreek, is dat niemand weet dat ik repelsteuk heb. Zonder waarom duurt de nacht zo kort?
ik de schrijver zonder zin.